Een nieuwer gezicht man niet te mooi in de grijden tussen Bartleheim en Oudkerk. Een van de twee dwarpsmoeden van Wiens, Bartleheim en Tergraeft, stie in brand. Nou ja, wij schrokken wel bot. Een kwartier van Johan kreeg ik op bericht dat er in de brand stond. Dus ik ben hier voor hen rijden en ik zie de vlam eruit komen. Een zwarte reek over het land. Nee, dat is geen leuk gezicht. Hoe kon dat dan, die brand? Hoe kon die ontstaan? Ja, dat is nou even de vraag. Dus dat maar we nog onderzoeken. Dus we zullen hem nou ontmantelen moeten. De werkenmateriaal en de gondelmateriaal. En dan kunnen we misschien ontdekken wat de oorzaak geweest had. De brandwacht kon net een soort dwan en besloot het vuur controleren uitbanen te letten. De tweede moeder draait nog altijd, maar de vereniging had de situatie scherp in de gaten. Daarom wil ik weten wat de oorzaak is. Wie vermogen geen tong erop staat, dus dat kunnen we haast uitsluiten. Maar voor u is het wel wichtig om de oorzaak goed analyseren te laten. Ja, ik denk voor de verzekering ook, toch? Ja, verzekering zal ik op die manier beschouwen. Hè. Dus dat traject krijg ik nog. En, maar ja, goed, die orenmoeder die doet het gelukkig nog. Dus daar maar wat eerst maar doen. We zijn van 50% uitschakelen nou.